Hoe is het? Ja? Ook goed. Ik zat al lekker aan het werken. Ja. Hallo. Hey. Hallo. Oh, lekkere knuffelaar. Dit is Serena, vriendinnetje van mij. Hallo Serena, mag ik jou ook een knuffel geven? Ik heb liever een box. Een box, doen we een box. Leuk je te leren kennen. Zeker. Deze aflevering gaat over aanraken. Dat klinkt misschien een beetje gek, want aanraken is meestal fijn, maar soms is dat het ook niet. Daarom bespreken we in deze aflevering wat wel en niet mag. Wist je dat jouw lichaam van jou is? En dus ook dat jij de baas erover bent. En met de baas zijn bedoel ik dat jij bepaalt wie je aanraakt en ook hoe. Oké, soms moet je moeder je insmeren of moet de dokter je onderzoeken als je ziek bent. Maar zelfs dan moet iemand toestemming vragen. Dus als iemand jou wil zoenen en je hebt dat liever niet, dan mag je het gewoon zeggen. Dit ben jij. Nee, dit. Misschien deze dan. Nee, dit. Grapje. Misschien deze dan? Oké, er is maar één iemand zoals jij. Maar laten we even doen alsof jij dit bent. We gaan het hebben over je lichaam. Dat is alles wat je kan aanraken, van het topje van je hoofd tot aan je grote teen en alles daartussenin. Je lichaam is van jou en jij bent er de baas over. Het kan heel fijn zijn als iemand je lichaam aanraakt. Oeh, fijn. Al vindt lang niet iedereen hetzelfde fijn. Hoi, opa. Sommige kinderen houden liever een beetje afstand. En dat is ook prima. Welkom Iwa. Hoi. Hoe wil je dat ik je begroet? Een hand vind ik fijn. Een hand. Ja. Kijk, Hallo. ga lekker zitten. Hey Iwa. Jij bent kinderpsycholoog. Hoe weet ik nou wat wel en niet mag qua aanrakingen? Zijn daar regels voor? En er zijn natuurlijk verschillende soorten aanrakingen. Je hebt fijne en niet fijne aanrakingen. Fijn aanrakingen is bijvoorbeeld als iemand je kriebelt of een knuffel geeft. Niet fijn is bijvoorbeeld als iemand heel hard aan je haar trekt, veel te hard knuffelt of als iemand aan je billen zit. Dat zijn niet fijne aanrakingen. Eigenlijk is de regel dat je het alleen maar mag doen als je het natuurlijk allebei fijn vindt en allebei leuk vindt. Maar voor grote kinderen en voor grote mensen is er wel een extra regel. En die regel is dat grote mensen en grote kinderen, die mogen niet zomaar aan kinderen zitten. Oké, even terug naar je lichaam. Meestal heb je een onderbroek aan. Of een topje, of een hemd. Volwassenen of oudere kinderen mogen je niet zomaar aanraken onder je ondergoed. Dat is gewoon verboden. Heb je een piemel? Heb je een vulva? Die is van jou. Borsten, je billen, die zijn ook van jou. Alleen jij mag daarover beslissen. Volwassenen en kinderen die een stuk ouder zijn dan jij, mogen je daar dus niet aanraken. Cowboy Bud Maybe en zijn beste vriend High Five Clive hadden een flink appeltje te schillen met Eddie the Eagle. Eddie the Eagle, die pruimenjatten van onze fruitboompjes. En die te paard altijd parkeert op de invalide parkeerplaats. Jij verdient een flink pak slaag. Kennen jullie deze? Broertje van deze. Aangenaam kennis te maken. Oh, jullie gaan me toch niet echt beuken? Nou, daar leek ons gesprekje wel naartoe te gaan. Ik praat graag over geweld, maar je gaat niet aan me zitten. Huh? Niemand mag me aanraken als ik dat niet wil, want mijn lichaam is van mij. Ja, mijn lichaam is ook van mij. En mijn lichaam ook. Van mij. Jullie lichaam is ook van jullie. Niemand mag je pijn doen. Maar ik knok graag een potje. Als je het allebei oké vindt, is het prima. Maar je wil niet weten hoeveel cowboys er thuis stiekem klappen krijgen. Oh ja? Verdriet wat niemand ziet. Blauwe plekken die worden verstopt. Wat erg. Of ze worden aangeraakt terwijl ze dat niet willen. Soms onder hun kleren. Of ze moeten aan iemand zitten en die zegt, je mag er met niemand over praten. Dan heb je een niet zo leuk geheim. In elke klas zitten kinderen die dingen moeten doen die ze niet willen doen. Het is niet fijn om daarover na te denken. Nee, dat is naar. En wisten we maar wie, dat zou je tegen zo iemand kunnen zeggen. Praat erover, het is niet normaal. Want jouw lichaam is van jou. Right. Niemand mag aan jouw body zitten tegen je zin. Is er wat? Oh nee, ik was even aan het nadenken. Want als je ergens mee zit, kan je er beter over praten. Buddy. Herinner jij je nog groep 8 kamp, Clive? Wij sliepen samen in een tentje. Ja, en het was koud, dus ik kroop in mijn slaapzak wat dichter tegen hem aan. Ja, en toen sloeg ik mijn arm om Clive heen. En je haar rook lekker, dus toen heb ik daar een beetje doorheen gekroeld. Toen heb ik met mijn vinger het alfabet op zijn rug geschreven, maar was dat wel oké? Ik heb hem zomaar aangeraakt. Terwijl ik weet niet of hij dat wou. Guys, knuffelen of lief doen tegen elkaar is niet verboden. Maar hoe weet je dan of het goed zit of niet? Ja,
Als het niks te maken heeft met pijn... en als je ongeveer even oud bent... en als je het allebei wil, is er niks aan de hand. Oh, gelukkig maar. Want ik hou van die herinnering, Clive. Wat was dat motto ook alweer? Jouw lichaam is van jou, mijn lichaam is van mij. Als wij toch niet gaan knokken, hebben we vanmiddag vrij. Zijn er niet een paar basisscholen in de buurt waar we dit verhaal kunnen vertellen? Het is een moeilijk onderwerp, maar deze cowboys gingen erover praten. En hoe moeilijk ook, het begint met één simpele regel. Jouw lichaam is van jou. Mijn lichaam is van mij. Heel goed, ik ben trots op jullie. Je lichaam is dus van jou. En we weten nu dat volwassenen of oudere kinderen je niet onder je ondergoed mogen aanraken. Het is trouwens niet zo dat aanraken op die plekken, dat seks altijd iets engs en gevaarlijks is. Als je later groot bent en je vindt iemand leuk en je wilt het allebei, dan kan het heel leuk zijn. Maar grote mensen mogen geen seksuele dingen doen met kinderen. Dat is een belangrijke regel. De meesten doen dat ook niet, maar soms gebeurt dat toch. Zoals bij Pauline. Jij hebt als kind meegemaakt dat een volwassene verkeerde dingen deed. Ja, ik heb dat inderdaad meegemaakt toen ik een kind was. Dus toen ik 5 jaar oud was en op de basisschool zat. Wil je vertellen wat er toen gebeurd is? Ja, mijn moeder kreeg een nieuwe vriend. Die werd mijn stiefvader. Dus wij gingen bij hem wonen. En hij woonde in een heel groot huis. Dat was heel bijzonder, want daarvoor waren we heel arm. En hij was heel aardig voor me. Dus dat vond ik heel erg leuk, dat we daar gingen wonen. Hij was heel lief en hij gaf cadeautjes. Hij vond mij ook heel bijzonder. We waren echt vrienden, zoals hij dat ook zei. Dan voel je je ook wel heel speciaal. Hoe is het van een lieve stiefvader naar verkeerde aanrakingen gegaan? Vanaf het moment dat we samen waren en alleen waren, wilde hij altijd aan me zitten. Dus hij wilde me ook altijd in bad doen. Dus als ik in bad moest, dan wilde hij dat graag doen. Maar als ik dan uit bad kwam, dan wilde hij me ook afdrogen. En ook zonder handdoek. Dus dat deed hij met zijn blote handen. En dan raakte hij me overal aan. Was je bang om alleen met hem te zijn? We gingen vaak samen dingen doen. Dan bracht hij me in de auto. En dat vond ik helemaal niet zo leuk, want ik wilde eigenlijk helemaal niet alleen met hem zijn. Maar hij deed dat ook eigenlijk om me te beschermen tegen enge mannen. Hij was de enge man. Eigenlijk was hij de enge man, maar dat realiseerde ik me toen helemaal niet. Omdat ik dacht dat hij mijn vriend was, terwijl hij juist in die auto ook aan mij wilde zitten. Dan wilde hij ook altijd met zijn hand in mijn onderbroek. En hij wilde ook dat ik aan hem zat, dus aan zijn piemel en zo. Verwarrend vond ik dat, want hij was mijn vriend, maar hij deed ook dingen die ik eigenlijk niet zo leuk vond. Nee. En dat was ons geheim, zei hij. En omdat we elkaar zo aardig vonden. Dat lijkt me echt ontzettend moeilijk. Wat ging er in jouw hoofd om? Ik schaamde me daar heel erg over, omdat ik dacht, jeetje, ja, wij doen dus dingen die mensen niet mogen weten. En die ik eigenlijk ook helemaal niet fijn vind. Maar ik durf het tegen niemand te vertellen, want dat is allemaal mijn schuld. Je liep gewoon eigenlijk heel lang rond met iets zwaars binnen, wat je tegen niemand kon zeggen. Ja, maar het was er wel altijd. Toen maak je ook een beetje bangig van binnen. Maar van buiten was ik heel vrolijk. Ik dacht, ja, is dat dan een leuk geheim of een niet leuk geheim? Dat wist ik eigenlijk niet zo goed. Daarom probeerde ik er maar niet aan te denken, want als ik er niet aan dacht, dan was het er niet. Ze hockeyt in C3, ze lacht vaak net te hard. Ze hield haar spreekbeurt over Billie Eilish, weken aan gewerkt. Ze hoopt dat geen van haar vriendinnen iets vreemds aan haar merkt. Dat ze normaal is, dat ze erbij hoort. Want als niemand het weet of aan haar ziet, dan bestaat het een soort van niet. Ze houdt een dagboek bij, daarin beschrijft ze trouw.
Gedoe op school, het hockeykamp, wat ze het weekend deed. En dat hij stiekem naar haar kamer komt en zij dan steeds niet weet of het normaal is, of het erbij hoort. Voelt ze zijn handen op haar blote huid, zet ze zichzelf een soort van uit. Als dit gewoon is, waarom doet hij dan? Als ze samen zijn, zo anders tegen haar. Waarom zegt hij, met niemand over praten? Waarom doet hij dan een soort van lief? Maar voelt het naar? Ze hockeyt in C3, ze lacht vaak net te hard. Ze wil niet dat het doorgaat, maar ze weet niet hoe het stopt. Ze hoopt dat iemand het ontdekt, per ongeluk. Iemand die ze wel vertrouwt. Die zegt, dit is niet, zelfs niet, een soort van jouw fout. Paulien vertelde over de verkeerde aanrakingen bij haar thuis. Gebeurt het vaak dat het door mensen gebeurt die dichterbij je staan? Het kan gebeuren door iemand die je niet kent, dat kan. Maar meestal, als het gebeurt, dan is het juist iemand die je heel goed kent en die je vertrouwt. Stel dat een volwassene of een ouder kind wil dat jij zijn piemel aanraakt. Dan doet hij iets dat niet mag. Of, kijk nou even naar mijn blote borsten. Dat zou ik zo fijn vinden. Dat mag niet. Doe niet zo flauw. Stuur me eens wat blote foto's. Dat mag ook niet. Gebeurt het toch? Dan doet de ander iets dat niet mag. Het is sowieso nooit de schuld van het kind. Meestal is degene die dan aan je zit als het gebeurt, juist iemand die je heel goed kent. En dat maakt het juist zo ingewikkeld. Ik zou zo blij worden als ik jou een keertje bloot mag zien. Ik vind je zo knap. Dank je. Dat mensen je grenzen overgaan kan ook online gebeuren. Bijvoorbeeld op je telefoon. Kun je me 1 fotootje sturen? Het is ons geheim. Ik weet het niet. Doe niet zo flauw. Het kan geen kwaad hoor. Het is alleen voor mij. Maak je geen zorgen. Eentje maar. Je zou me daar echt heel gelukkig mee maken. Oké, eentje dan. Maar ook dat mogen volwassenen dus niet doen. Diep van binnen wist ik altijd wel, er klopt eigenlijk iets niet. En uiteindelijk, toen ik 14 jaar was, heb ik het tegen mijn zus verteld. Mijn zus schrok heel erg, want die zat dus in precies dezelfde situatie met hem. En toen kwamen we er dus achter dat hij dus helemaal niet zo'n vriend was. Hij had gewoon geheimpjes met jou en met je zus. Ja. Waar was je dan zo bang voor om het te vertellen aan iemand? Omdat ik bang was dat er iets met hem zou gebeuren. Dat hij dan misschien in de gevangenis zou komen. En dat wilde ik eigenlijk niet, omdat ik hem niet wilde verraden. En omdat ik dacht, ja, maar hij doet dat alleen maar omdat hij mij heel lief vindt. En toen heeft mijn zus het aan een tante verteld. En toen is het ook gestopt. Wat dapper. Ja, dus wat ik eigenlijk nooit durfde, was wel wat me het meeste heeft geholpen. En doordat ik erover kon praten met mensen, voelde ik me ook veel minder alleen. Wat zou jij tegen een kind zeggen die misschien nu in deze situatie zit? Het ligt niet aan jou, het is niet jouw schuld en jij hebt helemaal niks verkeerds gedaan. En ik hoop dat die kinderen dan ook de moed durven te hebben om iemand die je heel aardig vindt in vertrouwen te nemen en daar in ieder geval mee te overleggen van ik heb een geheim, maar ik weet niet of het nou een leuk geheim of een niet leuk geheim is. Dat je in ieder geval iemand in vertrouwen durft te nemen om daarover te overleggen. Wat als je niemand in je omgeving hebt aan wie je het kan vertellen? Wat moet je dan doen? Dan kan je altijd met de kindertelefoon bellen of chatten. Je hoeft niet je naam te zeggen. Het telefoonnummer van de kindertelefoon komt ook niet op de rekening van je ouders. Dus het is een hele veilige manier om toch met iemand te praten over wat jou overkomt. Waarom is het belangrijk om erover te praten? Het is belangrijk om erover te praten, zodat iemand jou kan helpen.
Ja, er zijn dus helpers, psychologen bijvoorbeeld, zoals ik. En die weten heel goed hoe ze kinderen die dat hebben meegemaakt kunnen helpen. Maar heel veel kinderen bedenken natuurlijk 100 redenen waarom ze het niet zouden doen. En er is 1 hele goede reden om het ook wel te doen. Dat het dan kan stoppen. Heel bijzonder dat Paulien durfde te vertellen wat zij heeft meegemaakt. Als het makkelijker wordt om te praten over je lichaam en over aanraken, dan zijn er hopelijk steeds minder vervelende geheimen. En met Paulien gaat het gelukkig goed. Hoe is het nu met je? Ja, het gaat eigenlijk wel goed met mij. Ik woon in Amsterdam, in dit fijne huis. Ik heb een hele lieve man en 3 hele leuke kinderen. En ik hou van mooie dingen maken, want dat is mijn werk. Net als Jip, mijn dochter, die houdt ook van mooie dingen maken. Alle tekeningen die je zag in deze aflevering heeft zij gemaakt.